Ale de Jager is een van de 12 ielviskers die de iel uitzet in Friesland. De jager docht dat in het wetter van de Swin bij zijn wenplak Reduzum. Of ga je er nou uitzetten? 3 kilo. Dus 3 keer zo'n 100. Dus 2100. En uiteindelijk hoop je als ielvisker daar wel wat van op te vangen. Ik hoop je de helft weer te vangen. Maar dat is misschien wel wat te positief, maar we doen het best. Want het gaat wel beter met die iel staan, hè? Ja, je stikt beter, gelukkig wel. Ja, het is al beter worden. 4 hier waarom weer echt een dip. Voedseleren, wetter, roofdieren, gemalen en dieken en vanzelfs het vangen hadden verzorgen dat er haast geen iel meer is in Nederland. Maar maatregels smieten nou resultaat op, lieken het uitzetten van glaziel. In maaien wordt nog 1300 kilo poortiel uitzet. En dat zijn al opgegroeide eeltjes in de kwekerijen. Die zijn 3-4 gram per stuk. Ja, dat zijn glazieltjes die in de kwekerij dus opgegroeid binnen. Die halen een lietse voorsprong op deze. Maar wij vinden glaziel sterker. We zetten ik paling over de dijk. Hè. Ik ben lid van de stichting Dupan. Die stichting doet heel goede werkzaamheden. En dan zetten we iel over de dik. Zoals we die vermarzelen door de gemaal, die vangen wij even bij en die zetten we regelrecht in zee. De Soenemeer zijn neem de ieljedders of viskhevels komen matten. Zodat de iel zelfs weer over de dieken kan om in de Sargassozee goed te zitten. Dat is natuurlijk ontzettend kostbaar. Maar op de Silde zit al zijn ielgoten en die werken het hartstikke goed. En ze zijn bezig nou het waterschip onder Oorijk, provincie Friesland. Om bij Zwarte Wane zo'n glazen ielhevel te krijgen. Maar dat is een kwestie. Nou, onder andere ja natuurlijk, geen miljoen maar voor.